Totdat iemand zich anders meldt dat hij een grotere heeft gebouwd. Ja, dan, wij hebben geen grotere ontdekt. Dus dit is wel heel speciaal. Voor Xavier bekend stiert de grootste sterrenkaart van de wereld in Lauwerseeg. De draaibare sterrenkaart met een trogsneed van maar liefst 9 meter, waar het sneun 29 maart in gebruik nam. Nou, hij is vooral heel groot. Dus je kan hem samen met heel veel mensen kan je hem bekijken. En je kan hem dus zelf instellen op de juiste datum. En dan zie je hoe de sterren staan op dat moment als jij naar de hemel gaat kijken. En dat kunnen we met deze planisfeer hier achter ons kunnen we dat zelf ervaren. De grootste ster die er is de Zinne. En tafel of net, maar de iepening van de sterrenkaart voelt ik jaren mij een partiële zinnenvertjustering. Nou, ik vind het gewoon bijzonder. Het gebeurt niet heel vaak. En ik heb dit eigenlijk nog nooit meegemaakt. Het is iets wat je niet vaak ziet en wat toch ook echt de natuur zelf doet. Jullie hebben ook speciaal apparatuur. Volgens mij de grote camera staat al klaar. Ja, dat is mijn uit de hand gelopen hobby. Dat is fotografie. En mijn dochter die heeft een telescoop. Vandaar ook de hele mooie telescoop zonnefilter die ze mee heeft. En, dus wij staan nog wel eens naar de hemel te kijken. En als het graag naar de hemel sjen wolst, best in het Lauwersnest op het goede plak. Het watergebied is namelijk een van de peerplakken in Nederland dat het nog echt zuster wordt. Geen wonder dus dat krijgt hier in het Dark Sky Park een reusachtige planisfeerplaats is. Je ziet hier namelijk heel veel sterren, omdat het hier zo donker is. En dat maakt het des te moeilijker om je weg te vinden aan de hemel. Dus dit is een heel goed startpunt van je ontdekkingsreis in de sterrenhemel.